In diesem Video will we een klein beetje wijzen wat we deze week een oven duiden. We voeren in een park. We gaan ons de vier. We gaan ons de hotdogs en s'mores. En houden we plus een relaxing evening beim park. So houden ons camera met. Dachten ze worden met filming dat we jullie kunnen best gewesen wat we gedaan hadden. Wir doen dit niet zo veel en als we de wiener zich gebakken hadden, dan wordt we houden zo een beetje bakken. Maar dat eerst dat 4 een beetje komen we dus een beetje alles gelout hadden. Dus dat hebben we de wieners net een beetje mis verbrennen, we 4 we nog niet ganz reut, we nog een beetje later 4. Aber ik weet dat er zijn daar mensen wat de wieners er nog zo donker te bakken liggen en mij smaakt het ook wel slecht. Was wir irgendwas gegessen haben oder Hotdogs gegessen, dann mögen wir heute für S'mores. So, dit is mijn marshmallows gleich actually nog een beetje dunkler. And I just take them off and just eat them. Nu zit we langs dat hier nog veel langer daaraan. Hebben we met de hierop. Ja, dan ga ik dit af. You want? Ik kom eens more meer. So let's let me in s'more mountain go. And I'm out in the s'more cute one, or you know, the graham crackers. Dan nemen we de marshmallows die roasted half. Dan doe je hem op. Nou, nog chocolates. Dan keep all those clean. So een beetje chocolate. The s'more is fijn warm, so the chocolate smelt fijn up. En dan je cube up. This is how you make s'mores.
wie wir mal auf die Taftchen und saßen wie Mexico hier am Schrank. Wie kann nicht s'mores wie und Chinese road s'mores hier. Und ein dag voor u met de showmat campen. En dan met de... Ik vind niet campen, horseback riding. Ik wil Pieter. Nou, na middag gewoon de grootste wie nu gaan. Dus Wiener zit in Piebas en s'mores. Ik had Chinese road s'mores weer. En dan kijk je dan weer wat de onderduiken. Ja, like Candy, maar we hebben 4 gaan. Ik weet het nog, dan houdt niet de stek dan om. Dan branden. Nou, die moet niet meer maar goed, die nu kan pissen kunnen staan uit, uit een staan afgehen. En ik dacht die dat verandert, niet kennen we dan hier. Kom. But anyway, ja. En daarna heb ik het daar, zo maken we allemaal iets en dan samen voor een smart eten. En als we gegeten hebben, dan ben we van wakker gegaan. Dan moeten we op 4 uit en voor naar huis. So, ich hoffe, ihr habt das Video noch interessant gefunden. Und vielleicht habt ihr noch irgendwo eine Idee abpicken könnt. Und Dankeschön für Kijken.